Meindert Schroer, dank dat u er bent. En het woord is aan u. Oké, dank u wel. Moet ik even de afstands... Prima. Wacht even. Moest me even helpen. Ik krijg de volgende knop spreker vooruit wel. is versleten. Ik heb hem redelijk vaak deze gebruikt. Ja, Dus, Oh, de presentatie. Ja, precies. Ja, ik ben ook van de techniek. Dit hoort er allemaal bij. Nee, ik ben Vroeger ook dacht ik wel eens van Ja. een doos met dia's en dan flikkeren ze om en dan moet je er weer in doen enzovoort. En intussen kun je dan de mensen vragen laten stellen. Ja. Eerlijkheidshalve, ik moet zeggen, het is goed dat je dat hebt gezegd, Marco. Ik zit sinds 1 januari niet meer bij de Waddenacademie. Maar ik blijf natuurlijk betrokken bij het Waddengebied, want ik ben een oude Seun qua geboorte. En ik kom uit een oud Terschellinger geslacht. En opgegroeid in Leeuwarden. Dus al die aspecten kan ik meenemen. En dit is een presentatie, dat moet ik ook zeggen, zei de koopman, die ik al een keer eerder heb gehouden. En ik had ook een korte presentatie, dus ik zeg tegen Marco, wil je het lang of kort? Nou, ik wil het lang hebben. Ik zeg, dan moet het even sneller. Dus dat houdt de aandacht er dan bij. Het had eer wat west en het zil wel wat worden. Dat heeft natuurlijk te maken met het prachtig mooie liedje van Pieter Wilkes. Het het nooit wat weest en het zal nooit wat worden. En het is precies andersom. Nou, Holwert, de meeste van u, als ze hier zijn geboren, zullen in het paspoort nog hebben staan geboorteplaats West-Dongeradeel per gemeente. En als je tegenwoordig in de TomTom kijkt, dan staat er bij de hoofdplaats, in dit geval niet Dokkum, want het is natuurlijk allemaal, maar dan zou dat volgens mij Ternaat staan. En dat zie je bij Smallingerland, dan staat er in Drachten en staat Smallingerland en Achterkaaspelen Buitenpost. Wat natuurlijk volstrekte onzin is, maar goed. Al bij Buitenpost staat dan Achterkaaspelen. Goed, Dongeradeel. Even de oudste geschiedenis. Dokkum is een heel oude plaats. Het christendom in Friesland is hier aan land gekomen. Dat zegt wel iets over de betekenis van de plaats. En dat kun je ook nog altijd zien als je op Holwert aanrijdt. Met name vanuit de richting van Leeuwarden. Dan zie je die kerk al heel prominent, die toren staan. En die staat eigenlijk op een kaap. Dus het heeft altijd aan zee gelegen, aan de Waddenzee. En de oudste vermelding komt dus uit de 8e eeuw. En dan staat er Holwert illa Ecclesia, rechtsboven in het Latijn. Dus de kerk van Holwert, en dat komt dan uit de registers van Fulda, een klooster bekend van Bonifatius onder andere. Maar al eerder is Willibrord hier als eerste terechtgekomen en heeft het christendom geïntroduceerd. Dus nog voor de oudste bekende datum in onze geschiedenis, 5 juni 754, hoef ik niet te vragen aan jullie, Bonifatius bij Dokkum vermoord. Maar daarvoor was Holwert had dus al een christelijke kerk. Oudste kerspel in de omgeving. Oh, dit werkt zo. Nou, we gaan even verder. Er zitten wat oudere plekken al waaraan je kunt zien dat hier vroeger al een heilige plek was. U weet ook, Bonifatius is vermoord omdat hij met de lokale elite die heidense cultus beheerste, omdat hij eiken omhakte, heidense eiken enzovoort. Maar die kerken werden meestal gevestigd op plekken waar ook heidense cultusplaatsen was. Dat is in Holwert niet het geval, maar je hebt hier wel een oude plek, Harig. En Harig betekent eigenlijk heilige plek. Dus al heel lang is in en rond Holwert is er aan het vereren van een hogere macht gedaan. Dat vind je later ook terug in de middeleeuwen. Heel veel grond was in handen van kerken en kloosters, omdat mensen voor hun zielenheil heel vaak producten of hun grond, hun onroerende, maar ook roerende goederen afstonden aan de kerk in de hoop in het hiernamaals een betere plek te krijgen. En dat is allemaal gereconstrueerd, Hisgeers van de Friese Academie. En dan zie je hier dat het klooster Klaarkamp, dat had hier heel veel bezittingen. En het klooster, het Witheren, het Premonstratense klooster daar. En dan had je ook nog land van de kerk. Dat was wat minder. Als ik het verkeerd zeg, moeten jullie het maar zeggen, want ik ben een beetje kleurenblind. Doet voor het verhaal niks af. Holwert voor 1800, het moet even in tempo. 1348 werd Holwert door het omringende land Oostergoo aangenomen en aangewezen als uitsluitende markt voor de handel met Holland. En je ziet dus ook in Westergoo kom je die naam Harig, en dat is bekend, dat is dat dorp in Gaasterland, ook tegen, dat was ook een oorspronkelijke heidense cultusplaats, een heidense plek. En Kornwerd. Daarnaast een van de weinige dorpen in Friesland die samen met de Friese steden het markt terecht kregen, maar niet zijn uitgegroeid tot een stad. Dit verhaal kun je dus ook in Berlicum houden. Dat lag ook aan zee, aan de monding van de Middelzee. Dichtbebouwde dorpskern, want je kunt het ook fysiek zien aan het dorp. Je ziet echt dat Dokkum, om het eens op zijn Fries te zeggen, een vin meer als een beerzet.
Als je hier door de Borren loopt, je loopt naar die kerk, je voelt het aan de monumentaliteit van de dorpen. Je ziet het aan de dichtheid van de bebouwing enzovoort. Van, dit is meer dan een gewoon terpdorp op de Friese Klaai. Dit is bijvoorbeeld de dorpskerk. En dat is weer typerend voor Handelsterp. Zoals Emden in Duitsland en Leeuwarden ook ooit als Handelsterp zijn begonnen. In Leeuwarden is het dan de Grote en de Kleine Hoogstraat. Nou, daar ga ik niet te lang op in, want we zitten hier in Holwert. De visserij was tot 1750 een belangrijke bron van bestaan in dit dorp. Maar er waren ook jeneverbranderijen. Ook niet. En 3 bierbrouwerijen. Er werd natuurlijk heel veel bier gebrouwen, vooral om het feit dat het water was natuurlijk niet te vertrouwen. Dat was onbetrouwbaar als het geen regenwater was. Dat is het ene punt. En het andere punt is dat je in dit gebied natuurlijk altijd al, en dat ziet ook een beetje op dat plan wat door Wim Kuiken daarnet en door Marco verder is uitgelegd. Dit was een brak milieu van nature. Zoet en zout hebben hier altijd door elkaar gelopen enzovoort. Dat kun je ook aanzien aan de sterfte vroeger. De sterfte, ik heb daar onderzoek naar gedaan, in Noord-Nederland, in Harlingen, in Leeuwarden, in Groningen en in Emden. En je ziet dat de sterfte in Harlingen het grootst was, omdat je daar toch in dat brakke milieu zit. Daar zit je mee, dat geeft niet. En dat had te maken destijds met de malaria. En met het gebrek aan doorstroming enzovoort. En in die brakke wateren grasseerde, om eens een oud woord te gebruiken, de malaria-parasiet. En dat is allemaal verbeterd met het toenemen van de bemaling enzovoorts. Maar je had dus ook water wat niet geschikt was om te drinken en daardoor werd er heel veel bier gebrouwen. En dat water, dat was of regenwater of dat haalden ze van verder landinwaarts. Waar je het ook aan kunt zien natuurlijk, ik begon er al even in het begin, dat is die forse kerk. Die is natuurlijk al veel ouder, zoals ik zei, maar op die plek is aan het einde van de 18e eeuw een nieuwe kerk gebouwd. En ik ging er eerst even vanuit de organisatie dat het daar was. Dus ik zei tegen Marco, jongen, dat is toch een schitterende plek. Net alleen nog de plak dat die kerk is, zit maar echt de inrichting van die kerk. Maar we zitten dus hier in de vermaning. Ook niet verkeerd. Nou, wat heel vaak... ik had laatst een verhaal, ik wil dat woord niet horen, krimp. En dat is er ook niet meer, maar het heeft natuurlijk wel... Het ziet er wel op waarom dit plan zo belangrijk is. Westdongeradeel, zei ik in de 19e eeuw, toch even wat cijfers, want je kunt een hele hoop ouwe horen, maar uiteindelijk zijn het de facts en figures die tellen, vind ik. 19e eeuw, Friesland, bevolking met 92% gegroeid. En Westdongeradeel nog veel minder en Verwerderadeel nog veel minder. Het was de zwakste groeier aan de vaste wal. En dan moet ik er even bij zeggen dat de Nederlandse bevolking in diezelfde periode toenam van 2 miljoen naar 5 miljoen. Dus dat is iets van 200% meer. Dus de Nederlandse bevolking als geheel groeide veel meer. Die geringe groei zette zich voort in de eerste helft van de 20e eeuw. 1900 telde deze gemeente 7500 inwoners en er waren amper 300 bijgekomen een halve eeuw later. En daarna is het teruggegaan en de mensen die hier al die periode hebben gewoond, die weten wel en die kunnen er waarschijnlijk ook nog namen bij bedenken die uit dat dorp in de loop der tijd zijn verdwenen. Zoals de bekende hoogleraar van Holwerder origine, Jouke van Dijk. Daarnaast had Holwert in 1958, of Westdongeradeel op 2 na het hoogste werkloosheidspercentage, 13,7% van de beroepsbevolking. Nou, dat hebben we hier nog eens een keer vervolgens uiteengezet. En hier raak je eigenlijk de kern van het plan mee. Daar kom ik zo meteen op terug. Wat vooral opvalt is, het is altijd een rijk gebied geweest. We hebben een fantastische traditie. Alleen al het feit, doopsgezinden, vanaf de 16e eeuw in Friesland, we zitten hier in de vermaning, Friesland heeft altijd heel veel doopsgezinden geteld. En dat had ook te maken met het feit dat er in dit gebied godsdienstvrijheid al vrij snel heerste. Aanvankelijk natuurlijk niet. Maar alleen al het feit dat zo'n betrekkelijk klein dorp zo'n groot doopsgezinde gemeenschap kon houden, terwijl daarnaast ook heel veel gereformeerden en hervormden en onkerkelijken waren, dat zegt al iets over de rijkdom van het dorp. Een ander aspect is, wat weinig wordt genoemd, maar wat je hier in de grote kerk ziet, in de hervormde kerk, dat is die grote gedenksteen met een Latijnse tekst die verwijst naar de inpoldering van de Oost- en West-Holwerderpolder. Dat is een hele bijzondere inpoldering geweest, precies in het jaar dat Friesland overging tot de reformatie, dus dat het Roomse geloof per decreet werd afgeschaft en zo, althans werd verboden, laat ik het zo stellen.
En kloosters zijn opgeheven enzovoort. Nou, in die tijd werd hier ingepolderd. En dan krijg je de vraag van waarom zijn er daarop verder niet meer polders ontstaan? Van die langwerpige polders en in Groningen wel. Dat heeft te maken met het feit dat het Oud-Friese recht van opstrek, want het Fries is veel meer dan die taal, dat het in Groningen veel langer van kracht is gebleven dan in Friesland. Ga ik niet op in, want anders dan zijn we hier, om Marco te citeren, morgen nog. De rijkdom van Friesland kun je altijd aflezen aan, u kijkt vast wel eens naar tussen kunst en kitsch. En 1 of de 3 keer, als er dan zilverwerk of glaswerk of boeken of tegels worden aangevoerd of klokken, dan is het afkomstig uit Noord-Nederland, uit Friesland en Groningen en met name uit die kleigebieden. Dus het betekent dat het wel wat geweest is, dat het een heel welvarend gebied van oorsprong is geweest. Nou, even een concreet voorbeeld hier. Het monument van Van Arlua, wat onlangs herplaatst is in de Grote Kerk. Zo'n grafmonument, dat kwam je dus eigenlijk vooral tegen in dat hele kustgebied, zeg maar, van Groningen tot Zeeland. Dat waren de rijkste gebieden. En als je Anton Albert Beekman, de beroemde waterstaatshistoricus, zijn belangrijkste boek leest, Nederland als polderland, dan staat daaronder als ondertitel de beschrijving van de belangrijkste helft van ons land. De belangrijkste helft vind je nog altijd, althans qua economie en qua aantallen mensen, in het deel van Nederland dat Holland heet. Maar Zeeland, Friesland en Groningen, eigenlijk al die kustgewesten zijn altijd hartstikke rijk geweest. Nou, dat kon je bijvoorbeeld zien aan Hania-staten. Helaas gesloopt, vandaar dit afgescheurde plaatje. Hier vlak bij het dorp, die kant op, als ik me niet vergis. Nee, die kant op. Tjessenstaten, ook kort voor de sloop. Ja, moet even oriënteren. Dus, de Aalewal in het dorp, waar dus in Friesland heel veel binnenvaart is geweest. Want wat hier ook, en dat is ook weer het mooie van dat plan, er zit toch weer die schakel in tussen zoet en zout. En in Friesland is die binnenvaart, die binnenwateren zijn zo ongelooflijk belangrijk geweest, dat zeker 1 op de 8 Friezen kan wel een schipper in zijn of haar stamboom aanwijzen. Dat was zo belangrijk dat zelfs de kleinste dorpen, ook op het zand, de Blessen, Weststellingwerf tegen de grens met Overijssel, ook door een vaart verbonden was met in dit geval de rivier de Lende. En zo. Maar Holwert zeker, al die opvaarten liggen voor een belangrijk deel nog in het gebied. En als het vriest, wat doen we dan? Reetrieden, als het kan. Schaatsen. En zo. In het Roomse deel van het land, wat vooral in die zandstreken zit, dat komt puur door de geschiedenis, verder niet. Daar zie je dat het wielrennen heel belangrijk is. Maar hier, de gelegenheid maakt de dief, is het natuurlijk, als het even kan, schaatsen. Rieden, hoorn en hoorn. Toch het wierde Friesland. 3 is scheepsrecht, heb ik het genoemd. U kent het verhaal, en daar ga ik niet al te diep op in, van Teding van Berkhout, de jonkheer uit Deventer, als ik me niet vergis, die dus als eerste een plan heeft ontwikkeld om een dam naar Ameland aan te leggen. En dat heeft ook plaatsgevonden, 1872, en 10 jaar later, dat kunt u allemaal nalezen in de handelingen van de Tweede Kamer, heeft de Kamer gezegd van, ja, moest luisteren, wij gaan die dam niet verder onderhouden. Op die plek is de huidige Veerdam aangelegd en vanuit de lucht, op luchtfoto's kan je nog fragmenten van die dam uit de jaren 1870 kun je zien. Dat was 1 scheepsrecht. 2 scheepsrecht was het plan wat uiteindelijk aanleiding heeft gegeven tot de oprichting van de Landelijke Vereniging tot Behoud van de Waddenzee in 1965. Dit was een plan tussen 1961 en 1965 ontwikkeld. 2-dammenplan, en dat werd in Leeuwarden ook verkocht. Van dan kan je op zomeravond mooi nog even op het strand op Ameland, kan je daar nog even een wandeling maken. Dat plan is het gelukkig niet geworden. Toen kwam er een nieuw plan. Is dit het goede plaatsje? Mooi. Holwert aan zee en 3 is scheepsrecht. U voelt al waar dit heen gaat. Dit is natuurlijk een prachtige ontwikkeling. En de eerste aanleg was van, dit kan helemaal niet. Want al sinds de 16e eeuw, eigenlijk de 17e eeuw, de Peersemerziel is nog tot 1655 gebruikt en de Nijenbeeldziel nog tot 1664, is het eigenlijk niet mogelijk om rechtstreeks vanuit het achterland, vanuit de kleistreken, zonder bemaling op zee, op het getij dus af te wateren. En dat betekent dus dat de afwatering, en ik denk dat ik aardig binnen de titel lief als dit zo wat doorgaat, dat de afwatering in dat gebied zijwaarts moet. Dat betekent hier via Harlingen en Dokkum Nieuwe Zeilen, nu Lauwersoog. En in Groningen hetzelfde verhaal via Zoutkamp, nu Lauwersoog en Delfzijl, Eemskanaal.
Aan de Groningerkant was dat al eerder onmogelijk. Daar is de Hiddingerzeil, de oorspronkelijke uitwatering van de rivier de Hunze. Ook nadat hij onthoofd was door het Reitdiep. Want als je je voorstelt, je hebt Dokkum en daar heb je Groningen met het Reitdiep zo. Dan is vanuit het Lauwers-estuarium is daar een inbraak geweest in dat gebied. En dat maakt Dokkum zo'n belangrijke plaats. En dat betekent dat zijwaarts wordt er afgewaterd, omdat door de steeds recentere aanslibbing, hoe dichter bij zee, hoe hoger het land. Dus wij dachten van dit kan helemaal niet. Maar het idee dat er hier in dit gebied, waar sinds 1880 het beeld is omgeslagen en van een rijk gebied, die stagnatie is begonnen en echt ook letterlijk krimp, dat de mensen hier zelf niet met de voeten stemmen, maar zeggen jongens, we will make it here, enzovoort. Dat is de kracht van dit plan. En ook al zou het een beroerd plan wezen, dat is het niet, integendeel, maar ook al zou het een beroerd plan wezen, dan nog is het ongelooflijk belangrijk dat hier wat gebeurt en dat jullie dat zelf doen. Het heft in eigen hand nemen. Dat doen Friesen wel vaker, maar meestal is het dan zo, daarbij ik zeg het wel, ik in voort en ik vertrek naar elders. Nu dus niet. Het is natuurlijk voor de omgeving ook belangrijk, met name ook Dokkum, wat goed bereikbaar is voor dit gebied en wat natuurlijk niet alleen de noordelijkste stad is van Nederland, maar de oorspronkelijke Nederlanden in de 16e eeuw strekten zich uit tot en met Noord-Frankrijk. Dampierre in het departement Meuse, vroeger het hertogdom Luxemburg, het meest zuidelijke deel, tot Dokkum. Van Dampierre tot Dokkum, daar lagen 250 steden. En Dokkum is de noordelijkste stad, net een paar meter noordelijker dan Appingedam in Noord-Groningen. En Dokkum is natuurlijk een prachtig mooie, gave vestingstad en die past ook in dat plan. Aan de andere kant heb je in het gebied natuurlijk langs die dijk heel veel boerderijen liggen. In wezen is dat natuurlijk een prachtig beeld. Dit is bij Blijen. En als je wat verder naar het oosten gaat, heb je Ulsma-Horne, de dijk richting Ternaat. Dat hoort daar ook bij, dat hele agrarische gebied. Dit is Dokkum, of Holvert vanuit zeg maar de wijsheid, de ruimte die je hebt vanaf de Westholverderpolder, vanaf de Zeedijk. En een van de opties, ik was hier gisteren namelijk ook en het was een beetje moeilijk met het samenstellen van de diapresentatie. Ik zat ook in die verkenningsgroep voor de bereikbaarheid Ameland. En ik heb prachtige plaatjes van het hele gebied. En op een gegeven moment liep dat door elkaar heen. Ik denk, oh nee, dit is voor Holwert en dat is voor de bereikbaarheid. Want deze was voor die bereikbaarheid. Een van die plannen, mogelijkheden, is dat die dam, de pier, 1200 meter westelijker wordt aangelegd. Nou goed, daar hebben we het ook over gehad. Daar ga ik verder niet op in. Dat zou ook weer door een open gebied wezen. En nou, die bereikbaarheidsproblemen zal ik u niet mee vermoeien. Maar wat Holwert nog meer tot een vis maakt die een vin meer het als een beers, is natuurlijk het feit dat die verbinding met Ameland er is. En ik denk dat jullie die verbinding ook in letterlijke zin moeten zoeken. Het is ook het belang van Ameland, het is ook het belang van het vasteland, van Friesland, de kleistreken, om mee te profiteren met de ontwikkeling van het toerisme in het Waddengebied. Zonder dat je nou meteen, maar daar ga ik niet te ver op in, want dat is meer voor de mensen die na mij komen, zonder dat je nou meteen het kind met het badwater weggooit. In dit gebied zitten hele interessante cultuurhistorische elementen. Dit is Spaanse Peel. Dat is wat verder naar het oosten toe. Bij de Ternaderpolder, die overigens 10 jaar later, na die Holwert 10, 12 jaar later is ingepolderd. Ik meen 1592, pint u mij niet op 1 jaar vast. En die Ternaderpolder daar zie je dus elementen in die ongelooflijk vertrouwd zijn. Even los van de rondvliegende meeuwen. De eendenkooi, die je natuurlijk in het Waddengebied ook op die eilanden heel veel tegenkomt. Want die trekbanen van die vogels gingen natuurlijk altijd langs het water. Je ziet de oude middeleeuwse dijk, die een slapendijk is. En een ander aspect wat bij dit gebied hoort, bij de stoerheid van het gebied, dat is windschering. De bomen zijn eigenlijk vanuit de westen bekeken, zijn zo als het ware door de overheersende zuidwestenwinden geschoren. De Wadden Trade Winds. De Waddenzeepassaat. Dat leerden wij vroeger niet op school. Wij kregen wel de Noordoostpassaat op de Antillen. Waarbij de kruinen van de bomen naar het zuidwesten wijzen. En toen ik dit vertelde, toen zei mijn vrouw, dat hebben wij nooit geleerd op school. Nee, ik zeg, maar het is wel zo. Precies, zei ze. Nou, dit is eigenlijk het gebied. Dit is de Nije Pundik, als ik me niet vergis. En
wat min of meer de oostelijke begrenzing zal vormen. Ik heb begrepen uit jullie plan, Marco, dat de recreatieve ontwikkelingen met name aan de oostzijde van het meer zijn bedacht. Aanvankelijk was het meer aan de westzijde en zo. Een deel van die openheid zal blijven, een deel zal ook weggaan. Maar wat je vooral overhoudt is natuurlijk, en dat zie je hier ook, hier zie je het stopcontact van Ameland en zo. Wat je houdt is natuurlijk die ongelooflijke wijsheid en dat is wat dit gebied zo bijzonder maakt. U zou, denk ik, ogenblikkelijk heimwee krijgen, de meeste mensen hier, als zij in, hoe mooi het ook kan zijn, een bosrijke omgeving zouden moeten wonen. Dan zou je toch de lage horizon zou je enorm missen. Dit is even in het kort mijn presentatie. Er valt veel meer over te vertellen, maar ik wil het niet te lang houden, voorzitter. Maar echt precies binnen de tijd. echt precies op de tijd. Sowieso een presentie. Ik zit me even aan te vragen ik zat me af te vragen in de presentatie. We hebben als stichtingsbestuur en de initiatiefnemers 1 keer in de 2 weken hebben wij overleg op de avond. Dat doen we al heel erg lang. En ik vraag me altijd af, waarom wordt er dan zo'n, ik drink niet, maar waarom wordt er zoveel bier gedronken? En ik heb vanavond gehoord waar dat in zit. Dat is veel veiliger dan water. Ja, dus dat fascineert Ja, mij. water is... Oh ja. Een goed excuus. De mannen hebben een goed excuus, ja. En 3 keer scheepsrecht, ja, daar gaan we voor. Altijd goed. Zijn er prangende vragen voor Meindert? Schroor? Sorry. Mooi. Allemaal Meindert, bedankt. duidelijk. Ja.